Goedenavond, beste luisteraars. Welkom bij de Niet Zo Serieuze Sprookjes met Geron de Wulf, live vanuit de Joker in Antwerpen. Als je jong bent, worden er vaak verhaaltjes verteld en dan word je ouder. En dan stopt dat vandaar deze sprookjes voor volwassenen. Ik word vandaag bijgestaan door... Ja, het is zelfs geen vriend meer, het is een familie, het is een broer geworden. Een broeder, een bloedbroeder. Niemand minder dan Thomas Smith. En Thomas Smith, de opdracht is... Er was eens een Antwerpenaar die ging op reis om zichzelf te vinden. Dit is echt een sprookje, want in het echt zou dat nooit gebeuren. Maar goed, hier gaan we. Er was eens een Antwerpenaar die ging op reis om zichzelf te vinden. Dat klopt. Zo begin ik altijd. Dat klopt. Zijn naam was Paul... Van de Kasseien. Paul van de Kasseien. En het rare was, hij geraakte niet weg. Hij had heel lang nagedacht over de bestemming. En hij wou eerst traditioneel zo naar Azië gaan, waar dat iedereen naartoe gaat om zijn eigen te vinden. Maar dat leek voor hem, dat klopte niet. Dus hij zat daar al vast. En plotseling had hij gewoon de knop doorgehakt en zei, Oostenrijk. Het wordt Oostenrijk. Dat leek hem een ideale plek. Omdat Antwerps ook wel klinkt als Duits. En hoe heet hij hem dan weer? Nou, je stond er even alleen voor. meneer van de Kasseien. Wat is zijn voornaam? Paul. Paul van de Kasseien. Paul van de Kasseien. Absoluut. Lange Leemstraat 42. Was zijn weg kwijtgeraakt in Antwerpen. Die had zichzelf niet meer in de hand. Nee. Het was een typische Antwerpenaar die alleen maar luid kon praten en stoeven over Antwerpen, maar voor de rest niks voorstelde. Er was al veel fout gegaan in zijn leven. Er was al veel fout. De eerste keer dat hij wou vertrekken, deur open, baf, deurwaarder. Tak, rekeningen betaald, alles, tjak, weg. Ja, alles weg. Drie jaar later, alles terug opgebouwd. Wou hem vertrekken, tjak, ging het weer niet. Nee. Om een hoop redenen. Een hoop redenen. Noemt er een, hè? Geen auto. Hij had wel een rooi fietsje met een abonnementje, maar dat kon hem niet tot mij in Oostenrijk rijden. Nee. Want dan ging dat keiveel kosten. Hij had overwogen om te liften. Ja. Ja, maar dat deed hem ook niet, want... Nee, want de ring stond vast. En hij zei ook van, te voet is sneller. Te voet is rapper, maar te voet wil ik niet, want Oostenrijk is toch wel te ver om ook te voet te gaan. Ja. Het merkwaardige was wel... Dat hem slim genoeg was om een vliegtuigticket te bestellen. Ja, maar dat vond dan heel zijn omgeving echt niet kunnen. Niet kunnen. Nee, dus in deze ook... tijd van klimaat. Ja, heeft hem dat ook maar weggegooid. Hè? Ja, hij heeft dat gewoon ritueel verbrand. En je vraagt je nu allemaal af, hoe is hij in godsnaam in Oostenrijk geraakt? Ja. Want het is uiteindelijk gelukt. Ja. Het antwoord is natuurlijk... Met de trein. Met de trein, ja. Dat is inderdaad, met de trein is hij... De trein is altijd een beetje reizen. Ja. Is hij naar Antwerpen centraal gegaan, heeft daar een trein gepakt tot Brussel. Van Brussel is hij naar Luik gegaan, Luik hier mei. Dan is hem overgestapt. Ja, laten we ons niet verliezen in details, natuurlijk. Nee. Luik richting Frankfurt, dan Frankfurt naar München. Ja. En dan daar de trein overgestapt, die rechtstreeks... Vergeet een bed and breakfast niet worden. Ja, hij heeft in München ook in een bed and breakfast geslapen. Een vegan restaurantje gedaan. Ja, een vegan restaurant, heel lekker. Heel veel vegan restaurants in München, of is dat Berlijn? Ja, allebei. Allebei, kijk. En dan is hij met een trein naar Innsbruck. Gereden. En hij komt in Innsbruck buiten en hij zegt... Je kunt helemaal niet skiën. In de zomer. Ja. Inderdaad, in de zomer. Gelukkig was het winter. Ik kon hem skiën. Maar je hebt wel gelijk. Zomer kun je dan niet skiën. Het is een wijsheid als een klok. Ja, ja. En hij huurt skis, hij kopt een pas en hij gaat helemaal naar boven op de hoogste piste dat hem kon vinden, omdat hij wist, daar kon ik mezelf vinden. Maar nee,
Nee, hè. Nee. Ja, maar echt niet. Hij stond er en je dacht, wat een plek, jongen. Niemand in de buurt. Alleen wind. De zon weer kalst op de prachtige verse sneeuw. Overal warmte. En toch kou. Alle aspecten van het leven zijn er. En dan zou je denken, elke zintuig krijgt genoeg prikkels. Nu valt het van boven stil en voel ik mijn innerlijke zijn. Niks, helemaal. Niks van niks. Dat. Het enige dat hem dacht was, ik heb goestie in een hotdog. Godverdomme. Op zo'n moment. Allee. Hè? En op die piste geen hotdog te vinden. Nee. Dus niks. Terug naar Antwerpen. Terug naar Antwerpen. In het Centraal Station, een hotdog besteld. Wel, en hoppa, direct terug wel. Hè. Terug naar Antwerpen, ja. Hoe is het dan weer al gegaan? Frankfurt? Nee, eerst Brussel en dan Luik. Luik, ja. GMI, Frankfurt, voilà. München en dan Innsbruck. Oh, vergeet een bed and breakfast niet. In München, een vegan restaurantje. En voilà. Hij heeft een hotdog gegeten en hij denkt van, ik kon toch nog eens proberen, ja, naar boven te gaan. Maar hij kon niet meer skiën, want ondertussen was het zomer. Just, hè? Dat is juist. Ja. Maar dan kun je nog altijd wel met de lift naar boven. En paravant. Hè? En voilà. Paravant. En hij gaat met zijn paravant met de lift naar boven. Ja. Hij staat op de rand van een berg. Maar hij heeft wel de fout gemaakt van die paravant al open te doen op dat liftje. Dus die lift blijft gewoon ter plekke. Zo. Hij heeft er lang over gedaan. Maar uiteindelijk is dat gelukt. Dat is nog een heel lang verhaal hoe dat bijna niet gelukt was. Maar het is gelukt. Hij staat op die berg. Hij staat klaar om te springen en naar beneden te zweven. In het gevoel dat hij daar zichzelf ging vinden. En dan is het ook gebeurd. Hè? Hij stijgt op, hij gaat mee met een thermiek naar boven. Hij had dat nog nooit gedaan. Naast hem een arend. Een arend. En die arend vraagt hem van, hey gast, ga je ook vleugels? Ja. Ja, zegt hem, ik ben van Antwerpen, we hebben allemaal vleugels. En die arend zegt van, hey, wauw, zit jij echt van Antwerpen? Ja, zegt hem, ik ben van Antwerpen. En dan zegt die arend, kijk, kinderen, een konijn. En die gaat naar beneden. Die gaat naar beneden en verdwijnt. Dan ineens een ding in een albatros. En die albatros zegt van, oh. Wow, jij hebt ook vleugels. Jij hebt ook vleugels, nog groter dan die van mij. Ja. Ja, zegt hem, ik ben van Antwerpen. Daar hebben we allemaal grotere vleugels dan albatrossen. Ja. En die albatros zegt, wauw. En die ziet beneden in een rivierke een vis en poef, die duikt naar beneden. En dan ineens een muske. Zo kun je ook klein, schat. Ja, dat zie je helemaal niet in de podcast. Chillip, ja, zegt hij. Ik ben van Antwerpen. Ik heb ook vleugels. Drie keer eten hem hetzelfde antwoord. En dan zo'n dinosaurus die dat kon vliegen. Hoe noemt hij? Of een Velociraptor? Een Peteranonon. Een Peteranonon die daar in Oostenrijk naast hem komt vliegen. En die zegt van, hey, wauw, ga ik kunt vliegen? Ja. Ja, zegt hem, maar om je stem te horen, kom jij precies ook van Antwerpen. Ja, zegt die dinosaurus, ik kom ook van Antwerpen. En ik ben naar hier gekomen om mijzelf te vinden. En op dat moment landt hem ook, beneden, aan de voet van de berg. En denkt hem, kom nog een keer doen. En dan gaat terug naar boven. Of zou ik eerst nog een hotdogje gaan maken? Toen zo 5 minuten getwijfeld. Nee, ik pak hier wel zo'n een wienerschnitzel op de piste. Hè? Wat dat hem wel een half jaar heeft gespaard. Dus hij is terug boven, terug naar beneden. Terug naar beneden. Maar deze keer niks in de lucht. Ja, veel, veel hoger boven in mijn vliegtuig. Maar dat doet er niet toe, hè? Want dat is te ver. Dus hij is alleen in de luchtruimte. En stilletjes begint het te dagen. Het antwoord om jezelf te leren kennen, om te weten wie dat je zei, is kei simpel. Eenzaamheid. Ja. Als er niks rondom je is, kun je nadenken over wie dat je zelf zei. Ja. En als je dan je volledig afzondert van alles, ga je niet eens doorhebben van, Jezus, wat een stomme vraag om mee bezig te zijn. Zeker als je uit Antwerpen komt. Een Antwerpenaar moet zijn eigen niet afvragen. Ja, je bent me weer even kwijt. Moet ik mijn eigen vinden? Want je bent van Antwerpen. Ja, en op dat moment wist hem alle antwoorden op al zijn vragen en heeft hem zijn eigen losgeklikt. Ja. Oh ja, ja. Ja. En is hem van keihoog naar beneden beginnen vallen. En dan ineens die albatros.
Maar zelfs een Ik heb u. En dan zegt hij, ik heb mezelf gevonden. Ik hoef niet verder te leven. Ik weet het antwoord. En dan hebben we, oké. Dus weer te dag. En zo is... Maar dan die arend. Die arend, hetzelfde verhaal. Dan dat muske. En dat muske kon helemaal niet. Dat muske is gewoon mee... Verpletterd. Verpletterd. Ja. Beneden. Ja. Op de voet. Dus het moraal is, als je te klein bent om te helpen, moeide niet. Ja. Dames en heren, slaap wel. Thomas Smit. Keer op de hoop.